eerste ronde, misschien volgt er nog een tweede. En over die pits gesproken dus, die hebben een oppervlakte van 6 bij 12 meter. De pits die worden ook gebruikt dit weekend voor expositiedoeleinden. Voor het TT Museum is er morgen een pit. Dus als u morgen terugkomt, dan bent u daar van harte welkom. Het begon allemaal in 1925 in Rolde. Toen had men dus een parcours via Borger, Schoonlo, Grollo weer terug naar Rolde van 28/14 kilometer. In 26 verhuisde men hier naartoe, maar het circuit was toen ook nog 16,5 kilometer. De baan, dat weet u misschien, die liep via Hooghalen en Laaghaleveen weer terug. En daarna in 1955, toen was het tijd voor een grote verbouwing. En de burgemeester van Beilen, meneer Reumeling, waar dus het circuit nog steeds doorheen liep, want dat Hooghalen hoorde bij Beilen, die zei tegen zijn collega in Assen, burgemeester De Dreu, dat krijgen jullie nooit klaar tussen 2 TT's door, want in de winter dan vriest het en dan sneeuwt het, dan wordt er niet gebouwd en je kunt geen TT overslaan. Nou, zijn ze hier in Assen bij de TT-commissie, dat lukt ons zeker wel. En sindsdien loopt het circuit dus precies in de gemeente Assen. De Zuidlus die loopt precies langs de gemeentegrens en het circuit was toen 7,7 kilometer. We zijn hier nu rechts afgegaan, maar vroeger liep de baan nog wat verder rechtdoor, dat weet u misschien nog wel, de Bedeldijk, waar Uncini toen zo ontsnapte aan ernstige gevolgen bij een ongeluk. Dat leek heel erg, maar later viel het gelukkig mee. Uncini was van de week nog in Nederland en daarna is het circuit dus gebracht op plusminus 6 kilometer. Maar het ging nog verder. Het was overigens nog steeds openbare weg. Maar in 1992 toen heeft men het circuit gesloten. Vanaf 98 dus weer een upgrading van het hele circuit. En het stuk wat u nou net rechts zag, dat is gereserveerd voor TT World. Nou, u weet, de TT Hal die staat er al, de tribune staat er al en het TT Instituut. Maar verder zou daar ook een hotel komen, een casino, een bioscoop, een sportwagenfabriek. Het is er allemaal nog niet en dat heeft heel veel te maken met de economische crisis. Maar daardoor, door het afstoten van die Noordlus, werd het circuit wel korter. Het meet nu 4542 meter. En we rijden nu op de zogenaamde Veenslang. Dat is een heel snel stuk, ondanks dat hier een knik in zit. En zometeen dan komen we dus bij de Ruskenhoek. En daar is het circuit eerst langzamer gemaakt door die chicane die we nu zien, maar daarna toch weer iets sneller. De lengte die ging toen een aantal meters naar beneden en zoals gezegd meet nu 4542 meter. Kijk, als je hier rechtdoor zou rijden, dan heb je die echt haakse chicane bijna, waardoor de snelheid sterk verminderd wordt. Op deze manier, zoals we nu te werk gaan, loopt het allemaal wat vloeiender. En deze chicane is er ingelegd om die enorm hoge snelheid, waarmee de rijders op de Stekkenwal, dus de bocht naar rechts, zometeen afkwamen om die snelheid te verminderen. Joran van der Goorberg die kwam hier met zo'n 280 kilometer de grindbak in. En dat is wel een beetje erg hard natuurlijk. Dit was vroeger, mijn dames en heren, naar rechts. Gewoon een haakse hoek, want de weg liep door naar het Laaghaleveen. De rijders kwamen dus ook van die kant. En dit is het begin van de Zuidlus die hier in 1955 is aangebouwd. We hebben ook nog doorsteken in het circuit. U ziet er zometeen weer een. En theoretisch kun je dan tegelijkertijd op meerdere delen van het circuit racen of rijden. Maar eigenlijk wordt daar nooit gebruik van gemaakt. We hebben die Veenslang ook een paar keer aangepast. En tegenwoordig hoor je bij voetbal veel over kunstgras. Hier zijn dus ook bepaalde stukken kunstgras om ervoor te zorgen dat dat allemaal een beetje heel blijft. Hier ziet u dus rechts geen kunstgras. Het is wel groen geverfd, maar dat zijn gewoon betonlagen. Want in de loop der tijd is wel duidelijk geworden dat hoe meer uitloopruimte de rijders hebben, hoe beter het is. In tegenstelling bijvoorbeeld tot het eiland Man, waar men nog steeds telefoonpalen en stoepranden en dat soort dingen naast de baan heeft. En dan zeggen ze ja, als de rijder vindt dat het te gevaarlijk is, dan moet hij het gas maar dicht doen. Maar u weet, iemand die wil winnen, die doet het gas juist open. Hier hebben we de bochtendriehoek van Manderveen, Duikersloot en Meeuwenmeer. Meeuwenmeer ligt daarachter. Er zijn nog altijd veel meeuwen en deze bochten hadden vroeger een grotere verkanting. En dat was niet zozeer om de rijders een plezier te doen, maar wel om het regenwater sneller kwijt te raken. Dat loopt uiteraard sneller af
op een baan die enigszins schuin ligt dan op een vlakke baan. Maar de rijders onder aanvoering van Rossi, die wilden toen dat een aantal van die bochten vlak gemaakt werd. En later zei Rossi, wat jammer dat ze dat gedaan hebben, maar hij vergat erbij dat hij dat zelf heeft geadviseerd. We hebben hier 6 linkerbochten, 12 rechterbochten. Het langste rechterstuk van het circuit is 487 meter. 60 hectare parkeerterrein, daar kunnen 30.000 auto's op staan en 31.000 motoren. En het geheel genereert zo'n 2000 arbeidsplaatsen. Niet op het circuit zelf natuurlijk, maar dan tel ik ook de horeca en de bouwondernemingen en dergelijke mee. En de spin-off, economisch gezien, van het circuit is zo'n 100 miljoen euro per jaar. We gaan nu door de Ramshoek. Alle bochten hebben namen gekregen destijds van historische gebeurtenissen op die plek. Stroomdrift, de Vennen, Ossenbroeken, noem maar op. En toen waren ze hier met hun adviseur Dr. Naarding, de bekende Drenthe-kenner. En toen wisten ze geen namen meer. En meneer Kleewits, die toen voorzitter was van de TT-commissie, die had een grote bos met wit haar, met een scheiding in het midden. En een lok links en een lok rechts. En toen zeiden ze, je lijkt wel op een ram. En daarom hebben ze die bocht toen Ramshoek genoemd. Nou, hier gaan we dus weer de pitstraat in. Maar als u rechtdoor kijkt, dan ziet u daar onder de Geert Timmer tribune een holle ruimte. Dat was toen de Grand Prix klasse naar 1000 cc ging, 4-takmotoren. Toen wilden de rijders meer uitloopruimte en toen is er even overwogen op die hele tribune die er al stond te laten vervallen. Maar Wim Bilderman, de architect die toen in het bestuur zat, die zei Nederland is groot geworden met bruggen bouwen. Eigenlijk is die tribune dus gebouwd als een soort brug en vandaar die ruimte eronder. Nou, er werken zo'n 1500 vrijwilligers, althans bij de grote evenementen TT. En daarnaast is het zo dat men dus in die bouwwerken heel veel geïnvesteerd heeft, zo'n 40 miljoen in totaal, waarvan een deel subsidie was, een deel kwam van de mensen zelf. En voor de rest is het een banklening die ieder jaar trouw wordt afgelost. En dat hopen we natuurlijk nog lang te kunnen doen. We zijn aan het eind, dames en heren. Hartelijk dank voor uw aandacht en nog veel plezier vanmiddag.